gelijk halen. En daar heb je altijd geen weerwoord tegen als je over je grootouders praat. Dus we gaan nu luisteren naar opa IJsbeer. Het is moeilijk om nu verder te gaan. En ik had eigenlijk het idee van, jongens, waar moet ik mee beginnen? Ik kreeg van de week, of gisteren eigenlijk, vanmorgen, jongens, ik ben helemaal de draad kwijt. Alweer. Ik zag vandaag een filmpje voorbij komen van Marius over de bijeenkomst in Zutphen. En daar ben ik begonnen met het woord de waarheid. En als ik het thema van vandaag kijk, waar is gelijk te halen, dan moet ik vooral denken aan dat eerste woord. Is dat nu een vraag, waar? Of is dat waarheid? En toen kwamen er bij mij eigenlijk automatisch 4 zinnen boven. Met als titel waar. Zij leest mijn hand en kent nu het verlevensverhaal. Ontkennen heeft geen zin. Iedere dag is er één. Een dag vol waarheid. Jouw waarheid, mijn waarheid. Ik zie de verschillen. Ik lees de verschillen. Ik hoor de verschillen. De wereld trilt. De wereld huilt. De wereld lacht om jouw tranen. En weer sla ik een bladzijde om van jouw ongelezen boek. En denk aan alle doden die nog vallen. Wat weten wij? Wat willen wij weten? Wat weet jij? Ja, jij. Zeg jij straks ook? Nu kijk je nog een andere kant op. Het gevaar zit van binnen. In mij. In jou. En weer zwijg ik. En jij? Standvastig. Draai mij de rug om. Draai allemaal om. Draai om. Draai om. Allemaal. Alleen ik blijf. En draai niet mee. En ik sluit af met de visser. Dichter. Dichter, kom, dichter. Laat je woorden rollen en timmeren er rustig op los. De planken vormen straks jouw bouwsel, waarover de kommaneuker zich bukt. De recensent schrijft wat zij ervan vindt en boort gaten in jou. De oorlogsmare verstomt nimmer. Maar wie denkt daar vandaag echt aan? Mijn gelijk heeft een bochel. Ik haal het net binnen. Dank u wel. Opa IJsbeer.